Goedemorgen dames en heren, dag jongens en meisjes. Welkom bij deze uitzending van Schooltelevisie. Ja, het is alweer een hele tijd geleden dat we elkaar zagen. Dat was nog voor kerstmis bij de serie Warreltaal. Nog eventjes denken, waar ging het ook alweer om? Het ging om de Warrelkar, weet je dat nog? Die Warrelkar, die bouwplaat die ik toen aan het kleuren was, die mocht je insturen. Nou, dat heeft Jacqueline Koetsier bijvoorbeeld gedaan. 5 jaar is ze pas, heeft deze Warrelkar ingestuurd. De kar die kon rijden, die kon varen en die kon vliegen, weet je wel? Zo was dat, was de Warrelkar. En wie hoorde het ook alweer in de Warrelkar? Ja, Beer en Tijger. Dit zijn Beer en Tijger, ook door Jacqueline mooi ingekleurd. Nou, en die Beer en Tijger, die waren op zoek naar het Warrelhuis. Nou, laten we maar gauw gaan kijken naar de 18e aflevering van de serie Warreltaal. Nou? Beer, Beer, mijn poppetje is klaar, Beer. Nu mag je het zien. Muisje Mien wil nog meer zien. Nog meer poppenbeer. Ja, ik ook. Doe je mee? Hey. Ja, Beer. Ja, dat is een goed idee, Beer. Bellen met een belletje. Trekken aan het touw. Hey. Waar blijft Jan Klaas nou? Hallo. Ik ben Jan Klaassen. Hoor ik daar de bel? Ja! Dan begint nu het poppenspel! Hé? Een fles? Macaroni? Nee, een schuddepop. 1, 2, 3, 4, 5 en 6. Eerst was ik een lege fles. Vul mijn buik en kleed me aan. Maak er via flespop van. Een lege shampoofles? Nee, een schuddepop. Eén, twee, drie, vier, vijf en zes. Eerst was ik een lege fles. Vul mijn buik en kleed me aan. Maak er Sjaantje shampoo van. 1, 2, 3 en 4. Wat een schuddefles plezier. Tja, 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 tja. Oh, Beer, een pop van een fles. Ik wil ook zo'n pop maken. Een fles. Waar vind ik nou een lege fles? In de knutsela, tijger. Een fles voor tijger. Er zit geen lege fles in de knutsela. Ik wil ook zo'n pop maken. We gaan toch terug naar het Warrelhuis? Oh ja, Beer. In het Warrelhuis is wel een lege fles. Ja. Nou, kom, Beer. We moeten naar beneden, Beer. Ja. Hou je vast. We gaan landen. Ja, nou, de brillen op, hè, Beer. Ja. En
Druk op de startknop, Beer. Beer, Beer, huizen, huizen. Allemaal huizen, Beer. Waar zijn we nou, Beer? Nou, ik zie huizen. Huizen die aan elkaar vastzitten. Een hele rij. Maar het Warrelhuis is er niet bij. Kom, Beer, we gaan hier vragen waar het is. Oh, oh, wacht, Beer. Eerst de vleugels dichtklappen. Ja. Hè? Goed, hè? Nou, Beer, we nemen het schilderij mee van het huis om te laten zien, hè, Beer? Ja. Hé, hey, daar komt al een dikke mevrouw aan. We gaan het aan haar vragen, Beer. Dag. Dag, mevrouw. Wij willen wat vragen. Hallo, wat een leuke woonwagen. En wie zijn jullie? Ik ben Tijger en dat is Beer. We kunnen ons eigen huis niet meer vinden. Nee, maar... Weet jij misschien waar het is? Hè? Zo ziet het eruit. Nee, ik weet het ook niet. Oh, nee. Zij weet het ook niet. Mevrouw, jij eet zeker heel veel ijsjes, hè? Ja, als je veel ijsjes eet, word je heel dik. Jij bent een hele dikke ijsjes, mevrouw. Er zitten toch echt geen ijsjes in mijn buik, hoor. Oh, nee. Patat. Macaroni, rijst. Nee, er zit een kindje in mijn buik. Oh, dat ben een kindje. Die mevrouw heeft een kindje opgegeten. Oh, nee, joh, ze maakt een grapje. Het is gewoon een hele dikke grapjes, mevrouw. Met grapjes in haar buik. Ik zal het proberen uit te leggen. Oh ja, oh, dat is leuk. Kom dan gezellig bij ons in de warrelkaar zitten. Nou, kom weer. Zij gaat ons een verhaal vertellen over een dikke buik. Er zit echt een kindje in mijn buik. Het was zo klein. En het groeide en groeide. En als ik at, at het babytje in mijn buik ook. Aardappelen, groenten, vlees, patat. En macaroni en rijst. Hoor je dat, Beer? En het kindje groeide en groeide en groeide maar door. Zo groot. Nee, het is nu niet zo groot. Het is zo'n klein kindje. Huh? Zo klein? Zo klein? Zit er echt een kindje in jouw buik? Ja, echt waar. Maar ik zie niks. En ik hoor niks. Nee, maar je kan het wel voelen. Voel maar. Ah, er zit echt wat in. Voel wat. Ik voel wat. Hij schopt, Beer. Ah, mag ik ook eens voelen? Ja, hoor. Voorzichtig, Beer. Oh, ik voelde een stompje. Hij er stompt. Zit echt een kindje in jouw buik. Ja. Wat spannend. Ah, mag het kindje eruit? Ja, het kindje wil met ons spelen. Ja. Kom maar, kindje. Wij zijn heel lief, hè, Beer? Tijger, het kindje speelt verstoppertje natuurlijk. 8, 9, 10. Wie niet weg is, wordt gezien. Kom maar. Nou. Kom maar uit je huisje, kindje. Kom nou spelen. De baby wilde nog niet uit. Hé, hey, ga je naar huis? Ja. Mogen wij mee? Wij willen het kindje zien als het komt. Ja, maar ik weet nog niet wanneer het babytje komt. Jammer. Maar weet je wat? Jullie mogen mee de babykamer bekijken. Ja! Oh, wat leuk, Beer. Oh, ik weet alles nog. Eerst groeide het kindje in jouw buikkamer en daarna... Dan mag het eruit. Ja, en dan loopt het kindje naar de babykamer. Hè? Net als wij nu. Kom, zullen we gaan? Ik wil de babykamer zien.
Oh. En voorzichtig hoor, Beer. Er zit echt een kindje in haar buik. Ja. Oh. Oh, ik weet iets leuks. Wat ga je doen? Wacht maar, Beer. Ik kom zo terug. En dit is mijn huis. Oh, een mooi huis. En wie is dat meisje? Is dat ook van jou? Dat is mijn dochter Lissa. En dat is oma. En dat is de buurman. Dag, buurman. Oh. Wat een dikke buurman. Met een hele dikke buik. Krijgt hij ook een baby. Beer, wacht op mij. Kijk eens, Beer. Ik krijg ook een kindje. Kijk eens, wat een dikke buik, Beer. Er zit een kindje in. Een kindje voor Beer en tijger. Gekke tijger. Kom. Hé. Hey. Ik heb visite meegebracht. Ja. Een verrassing. Vertel het wel maar. Let maar op. Zou dit de babykamer zijn? Nee, Beer. Dat is de woonkamer. Oh ja. Leuk, daar Beer. Zitten Lissa en oma. Hallo, ik ben Beer. Ja, en ik ben Tijger. Ik krijg ook een baby. Kijk eens naar mijn dikke buik, hè? Mooi, hè? Dikke buik, hè? Hallo, ik ben Tony, de mama van Heidi. En ik ben de mama van Lissa en van de nieuwe baby. En jij bent? Wie ben jij? Lissa. En ik ben jou? Mama. En dit is jou? Ola. En dat is jou? Baby Pop. Pak hem maar. Lief zeg. Beer, oma heet Tony. Maar ze heet ook oma. En mama, Beer, dat is moeilijk, Beer. En Heidi heet Heidi. Maar ze heet ook mama. Ik heet alleen Tijger. En ik kom bij jullie zitten. Oeps. Mijn kindje moet even naar mijn rug. Anders kan ik niet zitten. Krijgt u ook een baby, oma mama Tony? Nee, nu niet meer. Maar vroeger wel. Kijk, dit is Heidi. Oh. Toen ze nog een baby was. Maar Heidi is toch geen baby? Heel lang geleden wel. Kijk maar. Is dat Heidi? Is Heidi jouw baby geweest? En ze groeide en groeide en werd groter en groter. En toen werd ze een grote mevrouw. En toen kwam ik. Ik ben Piet, de papa van Lissa. Toen Heidi heel groot was, kwam ik. Ik vond haar lief. Ah. Ik ben met haar getrouwd. En toen kregen wij samen een baby. Nee, die baby zit nog in jouw buik. In de buik, hè, Beer? Een andere baby. Dat Lissa. Ben ik. Maar Lissa is toch geen baby? Vroeger wel. Ik laat het zien. Kijk, dit is Lissa. Toen ze nog een baby was. Huh? Is dat Lissa? Wat klein. Oh. Lissa was net zo klein als de baby in mijn buik. En nu is ze al groot. En dan kan ze mij helpen met de babykamer. Ga je mee, Lissa? Ik ga ook even mee. Hey, even nadenken, hoor. Dag, Lissa. Ik kom ook zo. Ja. Oma Tony kreeg baby Heidi. Huh? Heidi werd een grote mevrouw. En toen kwam... Heidi? Piet. En toen kwam Lissa met die vingerbeer. En nou komt er nog één beer. Nog ja, één. Ik snap het wel, Beer. Is oma Tony ook getrouwd met een papa? Ja, met Ab. Dat was mijn papa. En de opa van Lissa. Ja. Maar die is hier niet meer. Oh, waar is hij dan? Opa is op reis, net als wij. Nee, de opa van Lissa is doodgegaan. Hij was al oud en heel erg ziek. En komt opa nooit meer terug?
Nee. Nooit meer? Nee, we moesten allemaal heel erg huilen. Oma, Piet, Lissa en ik toen die doodging. Oh, huilen. Pak maar eens die foto even. Oh, dat is een foto van een oude meneer. Dat was opa. Oh. Een foto, opa. De echte opa is er niet meer, nee. Nee, maar het is toch fijn om nog eens naar de foto te kijken. Ja, zo kan je toch nog aan opa denken. Kijk, en dit heeft opa zelf voor Lissa gemaakt. Een puzzel. Oh. Wat een knappe opa. Oeh, kom nou. Dag, Lissa. We komen naar de babykamer kijken. Laat jij de kamer maar zien, Lissa. Hey, wacht op mij. Ik wil ook kijken. Oh, wat een mooie babykamer. Mijn baby wil ook zo'n kamer, Lissa. Lissa, had jij ook zo'n mooie babykamer? Mm. En wat is dat voor een kast? Weet je, hier kan die lekker op liggen. Oh, een kast om op te liggen. En wat zit erin? Sokjes. Oh, kleertjes. Wat een kleine sokjes. Luiers. Luiers. Hebben baby's luiers nodig? Veiligheidsspelden en allemaal spulletjes voor de baby. Hey, Lissa, waar is dit voor? Voor in bad te stoppen. Een babybad. Maar waar zijn de kranen dan? Nou, dan doe je met een bad het gewoon erin gooien. Oh, een heel zacht babyborsteltje voor kleine babykoppetjes. Oh, en baby shampoo voor babyhaartjes. Oh, oh, oh. Mm. Dat is het bedje, maar daar kan die s'nachts in slapen. En waarom heeft dit bedje dan gordijntjes? Nou, die zijn tegenhouden voor de zon. Kijk zo. Als de baby uit Heidi's buik komt, gaat hij in het spiegeltje kijken. Dat vindt hij leuk. De spiegel? Hè? Oh, allemaal speeltjes voor de baby. Wanneer komt hij nou? Je wordt geroepen, Lissa. Wat Kindje, kindje, kom maar. Kom maar uit je buikhuis. Nou, kom maar bij mama tijger. Beer, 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 kijk dan. Kijk nou. Ja, ik kijk. Ja, je zit wel heel erg vast, hoor. Oh, ik heb een kindje gekregen. Kijk eens. Oh, wat lief. Ik was mama beer en jij was papa. En mama legt de baby in het bedje. Zo, zo. En lekker toedekken, lekker warm. En niet huilen, hoor. Zoet slapen. Ja. Nou, ik was papa, hè. En toen had de baby geslapen. En toen ging ze in bad. Kom maar bij papa beer. Oh. Oh, oh, oh. Wat een lekker warm badje. Baby in het babybad. Lekker nat in het bad. Baby in het babybad. Lekker nat in het bad. Baby, baby in het bad. Beer, nou mag ik weer, Beer. Ja. Ik kleed de baby aan. Mm. Op de baby aankleedkast, hè, baby? Wij gaan hele mooie babykleertjes pakken voor jou. Zo, lieve baby. Zo. Hier zaten de sokjes. Ja, sokjes. Zo. En hier luiers. Wat moet je daarmee doen, Beer? Ja, dat weet ik ook niet. Eén en twee. Nou,
Drie luiers is wel genoeg, hè, Beer? Hier liggen babyhemdjes in. Oh, drie hemdjes maar. Dat is lekker warm. Ja. Baby moet het natuurlijk wel lekker warm hebben, hè, Beer? Oh, en hier zijn, lapjes en truitjes. Nou, en dan, nou, ja. Eén truitje? Nee. Nog maar een truitje. Ja. Ja, want het is heel koud buiten. Ja, onze beer, onze baby wil ook spelen met lekkere knuffelbeestjes. Lief. Ja. Oh, nog meer knuffels. Ja. Fijn. Oh. Beer, beer, onze baby is weg. Huh? Waar is de baby nou? Ik wil nog even Lissa gedag zeggen, hoor. Lissa, Lissa. Mama gaat naar het ziekenhuis. Het kindje komt bijna. Geef mama maar een dikke zoen. Dag meisje. Dag mama. Beer, moet Heidi naar het ziekenhuis? Is ze ziek? Komt ze dan nooit meer terug? Net als opa? Moet dat nou? Als ik terugkom... Ja, zie je wel, ze komt terug. Ja, ja. Als ik terugkom, heb ik het nieuwe kindje bij me. Oh. Dag Beer. Oh. Dag tijger. Oh. Ja. Oh. Dag, dag, lieve mama van Lissa. Dag, lieve Heidi. Ja. Mama Heidi komt zo weer terug. Met het nieuwe kindje. Ja. En tijger, waar is onze baby? Oh, ons kindje ligt op de baby aankleedkast. Hm? Hé, wat stom van ons. Oh, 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 oh. Lissa? Papa en mama komen zo weer terug. Met het nieuwe broertje of zusje voor jou. Ben je daar blij om? Kindje, kindje, hier komen we. Kindje, waar ben je? Kindje. Oh, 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 wat een rommel. Ah, daar ben je, kindje. Ah. Ja, lief kindje. Beer, denk jij dat baby's van rommel houden, Beer? Nou, alle kinderen houden van rommel. Maar papa's niet. En mama's ook niet, denk ik. Denk ik ook. En houden beren van opruimen? Ja, hè, kindje? Ja, beren zijn dol op opruimen. Nee, nee. Beren houden niet van opruimen. Nee. Nee. Tijgers ook niet. Puh. Maar jij hebt alle kleren door elkaar gegooid. Ik niet. En jij hebt het speelgoed door elkaar gegooid, beer. Ik niet. Vooruit. Opruimen. Jij moet beginnen. Vooruit, beer. Opruimen. Dan zoek ik eerst alle zachte knuffelbeestjes bij elkaar. Zo. En die leg ik in de wieg. Alle knuffels bij elkaar. Welterusten. Zo. Jij ruimt niet op. Jij speelt. Niet. Ik ruim op en ik speel. Oh, dan ga ik dat ook doen. Oh, truitjes. Een blauw truitje. Met lange mouwen, beer. Ja, maar het is te klein voor tijger. En dan mouwtjes opvouwen en dan nog een mouwtje opvouwen. Neem ik nog een knuffel. Mooi, hè? Ja. En truitje gaat naar zijn huis. Hup, truitje, naar je huis. En vader en moeder knuffel kregen nog een kindje. Zo. De knuffels zijn opgeruimd. Nu deze.
is... En de hemdjes, die gaan naar hun hemdjeshuis. Zo. Dus Lissa heeft er een broertje bij? Dat is vlug gegaan. En is alles goed? Wat heerlijk. Nu dit nog opruimen. Het is speelgoed, maar het is hard. Het is van plastic. Wat zal ik dat zetten? Het badje is ook van plastic. Die speeltjes horen bij het bad. Zo. Beer, tijger, kom eens. Mama Heidi heeft een zoon gekregen. Hoi, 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 oh, de baby is een... Oh, baby is geboren. De baby is geboren. Even boodschappen doen. Dan gaat ze een lekkere taart halen. Beschuit, muisjes, bloemen. Een mooi cadeautje voor de baby. En ook een heel mooi cadeautje voor jou. Ik wil ook cadeautjes geven. Ja, we maken zelf cadeautjes. Heeft u een lege plastic fles, oma? Moet je daar nou toch mee? Wij maken Sjaantje Poes. Sst, niet zeggen. Anders is het geen verrassing meer. Wij gaan even weg naar de kar. Maar we komen zo weer terug, Lissa. Kom weer. Ja. Ik heb een flessenpop gebaat. Die krijgt Lissa. Ja. Ik geef de baby mijn eigen legpuzzel. Daar kan hij mee spelen als hij thuis komt. Beer, mama Heidi moet ook een cadeautje. Zij heeft een baby gekregen. We zeggen voor mama Heidi... Let op. Uit, spuit, de bocht gaat uit. In, spin, de bocht gaat in. Uit, spuit, de bocht gaat uit. Ik heb een touw om vast te binden. Alles wat ik mooi kan vinden. Alles waar ik veel van hou, bind ik vast aan mijn slingertouw. Alles waar ik veel van hou. Van mijn vrienden op de stoet, por semana compañera.